en welkom hier voor het Abel Lenstra Stadion op het Jereveen. Dat het joen aast mooi een liedje oerke alle gebeuren mat in die Frieske Twastriet. Frieske Twastriet. Jereveen zijn Harkemasse boys. Grote reus tegen klein duimpjes horen ze wel in de sprookjesboeken zeggen. Maar je weet het maar nooit hoe het al je giet in zo'n wedstrijd. En dus staan wij hier live even om even zo'n opwarmer te hebben. En maar waar kunnen we beter beginnen als met Foppe de Haan. Foppe de Haan, begint de krek van tevoren even hoe het is echt zo'n Frieske dag, hè? Zo viel het. Ja, het is een mooie dag. Het is jammer dat het een beetje regent, maar ja, dat hindert ik niks. Het is prachtig. Veld is natuurlijk fantastisch. Nou ja, en ik jij krijgt op de ooromroep, zeg maar zeggen. Weer in het kleedlokaal. Nou ja, dat gebeurde ik als nooit. Dat vond ik wel heel leuk. Ja. Ja. Bij ons bij de radio? Ja, bij de radio, ja. Dat zou bij de selectie van Jereveen net kennen? Dat denk ik net. Nee. Ja, waarom eigenlijk net? Maar goed. Ja. Ja. Maar dat maakt het zo speciaal natuurlijk. Zo'n topklasser die hier dan komt, die weten net wat ze hoe komt hier. Weten de spelers van Jereveen wat ze hoe komt? Nou, ik denk een aantal wel hè, die uit de buurt komen. Of die uit de Nederlandse jongens, die snappen best dat het heel bijzonder is. Maar die Boetelandse jongens, dat is wel, dat heb ik zelf ook wel ontdekt vroeger. Die hadden het in het begin net in de gaten. Maar als ze straks op veld komen, snappen ze het wel. Hè? En als er een paar dagen later mij zo haast, dan vinden ze het wel altijd heel bijzonder. Ja, want ja, laten we eerlijk wezen, de meeste spelers hebben geen Frieske sentimenten. Eigenlijk geen in. Nee, en van de taal snappen ze helemaal niks. Nee, maar ze hebben wel binnen een redelijke korte tijd in de gaten dat het toch laten we zeggen, wat bijzonder is. Hè? Dus dat de taal, Friesland, Abe, de club, dat is toch in het betaald voetbal een hele bijzondere plak. Hè? Ja. Nou, maar even hoe die wedstrijd. Want ja, eigenlijk niet elke niende van u dat mat een makkie wezen voor Sportclub Jereveen. Maar wat denk je erover? Nee, makkies bestaan er net. Nooit. Hè? Dus als je ik had Harkema in Willem II jongen. Nou ja, en toen ging er het haast oorloer en zette Sjane weer 2-0 van Willem II. In de laatste 4 minuten waren het 2-2 en zij won. Ja. Dat is voetbal. Hè? Dus als de ene partij wordt de zaken onderschat en de oren komt boven zijn kracht uit, dan is alles mogelijk. Dus ja, ik hoop wel dat Heerenveen wint. Ja. Ja, dat dan toch wel? Ja, natuurlijk. Ja. Want voor de stunt? Ja, nee. Heerenveen, nee, die moet winnen. We zijn aan een stand verplicht. En ik op basis van de kwaliteit moet ze dat doen, maar je weet het nooit. Nou, een heel soort succes en plezier, want dat is eigenlijk het allerbelangrijkste. Hè? Ja, ik hoop dat het echt een mooie wedstrijd wordt. En er is één ploeg die zongt het Fries volkslied het hutst mooi, dat weet je wel, hè? Ja, dat denk ik wel, ja. Okay. Dank u wel, Foppe de Haan. Ja. Dat is Foppe de Haan, die gaat naar binnen, die zal hem tarrieden geestelijk op deze wedstrijd. Er is nog een man die hem misschien nog wel geestelijk tarrieden maakt op die wedstrijd. En dat is de directeur van Sportclub Jereveen. Die het misschien wel het oversterke gevoel nou echt het, Jan Vincent. Ja, want dat oversterke gevoel, dat weer de eerste reactie toe de lotting bekend wordt. Jereveen, Harkemasse boys. Het moet een Fries voetbalfeestje worden. Als je zegt, duizenden mensen stappen hier om en waaronder 5000 van de Harkemasse boys. Ja, Robert Veenstra, zo won je het cent, denk ik. Ja, correct. Hoe mooi is dit? Ja, prachtig. Ik zei correct echt van het mooie is, zoals nou ik meesten in het stadion die je normaal net komen. En ja, dat is natuurlijk een mooie advertentie voor SC Heerenveen. Is de voorpret leuker als de wedstrijd? Nou, dat maak ik net hoopje. Ik hoop dat we een prachtige wedstrijd joggen. Maar de voorpret is echt mooi. Ik bedoel, zo'n holiday, mensen die binnen enthousiast, protte e-mails, protte telefoontjes, pers die het komt. Ja, geweldig. Ja, want gewoon wel een bekerwedstrijd tussen een topclub en een amateurclub. Nou, dan mag je blij zijn als er 10.000 man zitten. Het is jongens die wit verkocht. Ja, precies. 26 en heel toerist mensen. Dat kan net beter. Dat woon we. Hè. Ik vond dadelijk zijn, wij horen de toegangsprijs acceptabel leeg. Zodat ik iedereen komen kan. En ja, de doorniep van Jereveen. Ja, dan ben ik wel benieuwd. Wat verwacht je nou van de wedstrijd? Ik denk toch zij zien. Gewoon een dikke overwinning van Jereveen. Ja, normaal jongen moet dat kennen. Ik bedoel, wie ben wel bedacht op Harkema natuurlijk. Want 8 jongens die gaan hier spelen. Dus die willen misschien ook wel wat recht zetten. Dus wij onderschatten het net. Maar normaal sprutsen maar wij deze wedstrijd wel winnen kunnen. Ja. Succes. Dankjewel. Robert Veenstra weer dat. Hij zal het stadion in. Ja, en dan ben je zelfs benieuwd hoe de trainers zien het hele geheel ons jongen. Ik ja, net precies wat Jan Vincent al je zei, maar hier, Abel Lenstra, die zou dit natuurlijk fantastisch voelen hebben, San Frieske Twastriet. Maar de grote vraag is dus vanzelfs, wat denken de trainers ervan?
Ron Jans van Sportclub Heerenveen, de Grutte Club en Wiebrodenhuis die je letter op een middag aankwam. Troffen we je voor het stadion. Even een voorbeschouwing met de twee trainers. Goedemiddag. Een bijzondere wedstrijd van Friesland. Hoe bijzonder voor jou? Ja, dus voor mij ook een nieuwe ervaring. Want volgens mij een echte Friese derby komt niet zo vaak voor en is voor mij ook de eerste keer. Ja, en dan is het Harkema's Boys, een topklosser in de profs. Ja, dan is het verhaal van David en Goliath. Ja, nou ja, dan moeten wij op het veld laten zien. Dus we zijn huishoog favoriet. Maar als je ziet hoe het leeft in Harkema, ja, ik weet zeker, die jongens die zijn tot in de tenen gemotiveerd. Ja, en het doemscenario, hoorde je daar toch stiekem in de achterholle rekken mooi op net? Ik heb de hele nacht wakker gelegen. Nee, we gaan uit van onze eigen kwaliteit. We zitten in een goede reeks en we willen graag het thuispubliek een overwinning mogen, een mooie wedstrijd aanbieden. Ja, want stel je voor, want je kan niet gebeuren dat je maar binnen een team met 3-0 voor staat. Ja, dus het was zo van de toezicht op de tribunes, dan maak je hem er een show van? Nou, laten we eerst eens zien dat we met 3-0 voorkomen. Dat gaat niet zo 1, 2, 3, want wat ik al zei, zij gaan ervoor knokken. En nou, wij willen duidelijk graag de wedstrijd snel beslissen, maar dat is niet zo 1, 2, 3 geregeld volgens mij. Zo, succes. Dankjewel. Oké. Dankjewel hè. Succes. Graag gedaan. Zo. Ja, wie is die slag om de spanning waar de jongens dat voor te nemen? Ja, ik denk dat we, nou ja, je neemt ruimschoots de tijd om hier naartoe te gaan. Ja, en dan moet, en natuurlijk loopt hij op. En op het moment dat de opstelling bekend is gemaakt, dan weet iedereen waar hij aan toe is. Nu moeten we zorgen dat ze wennen aan de omstandigheden en wennen aan een vol stadion. Ja, en dan moet het vanaf minuut 1 beginnen, want je kan ook bij minuut 1 kun je met een achterstand worden geconfronteerd. Ook daar moet je heel rustig in blijven. Maar wat voor doel ben je hierin gekomen? Ja, winnen. Heel simpel. En, want anders moeten we uitblijven, dan hadden we aan beter kunnen besteden. Dus ja, we gaan ons echt voorbereiden op een gevecht. En in de positieve zin van het woord. Maar ja, we gaan alles uit de kast halen om het Heerenveen hier zo moeilijk mogelijk te maken. En wat tegen Willem II kan ook tegen Heerenveen. Als je reëel bent, dan kunnen we helemaal niks. Maar we zullen laten zien dat we een topklasse zijn. En we zullen laten zien aan het publiek die hier man macht en naartoe komt, dat we hun wat kunnen bieden. Succes. Dankjewel man. Oké dan. Dat zijn de beide trainers van de club. Zo goed, de wedstrijd die mooi. Nou, een liedje beginnen zal met het Friese volkslied. Zo mooi we aannemen. Hier achter mij wordt het heel drukker. Dus het stadion begint nou echt vol te rennen. En natuurlijk 5000 kaarten voor Harkema's Boys verkocht. En weet je wat er ik bij weer? Pieter Wening, hutfietser, houdt blikbrik van voetbal. En Jan-Vincent van Zuiden, praat met hem. Ja, dat is de vraag. Pieter Wening, hij zit hier in die Jonkermei. 4000 kaarten binnen verkocht. Dus is het tussen Harkema's Boys supporters, neem ik gewoon. Nou ja, je gaat alleen maar ja, natuurlijk. Ik bedoel, ja, ik wil wat van die sfeer meekrijgen. Ja, want hoe voetbalgek, hoe voetbalminded bist je? Nou, als ik op een Harkema ben en als je speelt een keer thuis, dan kom ik regelmatig een keer te zien. Dus wat dat ook je volg ik het door, ja. Ja, en ben je een voetbalman ik naast het hutfietsen? Want ja, daar gaat vanzelf het meeste van die 10 zitten. Ja, natuurlijk. Ik bedoel, ik ben simmers altijd op paard. En nou kom ik in een periode dat ik wat minder denk te doen. En dan, nou ja, dan kan ik wel rustig eens een voetbalwedstrijd mee pakken. Dus wat dat ook gaat, is het al hier net... Is het al heel goed te doen, zeg maar. Ja, en want toen is hij nou op een nieuw seizoen in Australië. Ja, hoe ziet dat eruit? Nou ja, de tariering mag nou komen, maar ik ben nou nog even niks, zeg maar. Maar nou ja, als het heel wijs november, eind november, dan bereiden we ze vaak op het nieuwe seizoen en dan gaan we naar Australië toe. Dus nou ja, dan zullen we het zien hoe dat al keer uitpakt. Maar eerst er even van genieten en zo'n soort evenementen even mooi pakken. Ja, dan moet ik van Dijk even een voorzichtige prognose van de jongen. Wat denk je? Ja, wat denk ik? Normaal iets zo zeggen, maar dat Heerenveen had ik op papier zo'n een makje aan hadden, maar daar ben ik nog niet zo zeker van. Ik bedoel, als je eigenlijk aardig stunten kent, zien we Willem II. En ja, het is die man van u, die ben natuurlijk op en top motiveerd natuurlijk. Dus die staan echt op scherp van de snede staan hier. En die wil je natuurlijk wel even wat zien laten. Dus wat dat dan hier kan nog wel eens een leuke wedstrijd worden. Tenminste, dat hoop ik. Net dat ik me juist binnen een kwartier dat ik iets hoor denk, maar ik denk dat het een leuke wedstrijd wordt. Ja, krijgen we spanning? Nou, daar mag we wel vanuit gaan, dat hoop ik al. En de aanstaan? Ja, ik hoop dat Harkema wint, maar ja, dus, nou ja,
misschien is het net al maar 2-1 Harkemasse boys. Oké, hij geniet ervan. Oké, dankjewel. Pieter Wening, tegen tanken, dat zijn we komen woest. En ja, ik kan heel veel succes al voor het komende hutfietsseizoen. Tja, jongens, wat is die optimistisch, Pieter Wening van de Harkema. En ik heb hier twee echte Heerenveen supporters staan. Op het punt om het stadion binnen te gaan. Pieter Wening, de hutfietser, ken je hem wel, hè? Ja, een beetje. Ja, die komt van de Harkema en die zei, krijg hier 2-1 voor de Harkema. Ja, dan maakt ze heel goed spelen, ja. En kind, je weet het nooit. Nee. Nee, de bal is erom, hè. Krijg je een keertjes? Ja, dat is net altijd het zezen. Maar jongens, dat kind toch net, dat moet toch net gebeuren? Nou, het moet net gebeuren. Je weet het net. Je weet het net. Nee, je weet het nooit. Ik jij net zo volle vertrouwen in Sportclub Heerenveen. Je bent toch fans? Tuurlijk wel. Dat is ja. Maar Het waaien voor Harkema. Ja. Oh, dat denk ik net. Nee? Wat denk je hem dan dat het wordt? ik dacht oorzaam. Minimaal. Ja, Maar een mooie dag is, toch dat net? bedoel ik. Ja. Dat bedoel ik. Ja, maar dan ben ik zo blij, hoor. Nou? Maar wanneer wordt het dan net meer een mooie dag? Nou, dat had ze verleden vanzelf. Dan is Harkema zijn boys helemaal net zo leuk meer. Nou, natuurlijk, ik kom ook op Bosk. Dat mag ik niks uit. Nee, dat gaat er net om. Maar ja, de sfeer er maar blijft. Saai is dat. Jim gaat lekker naar binnen. Ja. Sfeerpreeuwen. Ja. Fries volkslied, maisjongen, kinno, hè. Tuurlijk. Frieske Twaststriet. Ja. Nou. Nou man, nog lietse 10 minuten. Ja. En dan begint hier die wedstrijd tussen Sportclub Heerenveen en Harkema's boys. Wij houden er hiermee op, maar je kunt gewoon naar de radio luisteren, want vanzelfs zijn we er heel live bij deze wedstrijd. Van hieruit een heel noffelijke joent aanwezig. En elke nien is een winnaar van de joen. Zoek ze zeggen. Ontjen, doeg.